dan ook op de film. Nee. Super gato. Ja? 550 gek, dat is super gato. Vlinders. Ja, dat weet ik niet. Even kijken. Wie zijn die apparaten? Fabrikant met pyrotechnisch Gato. Gato vuurwerk. Gas erop. Dat kunnen we ook hier, hè? Even kijken. Even kijken. Lekker erbij. Ja, weet niet wat hij doet, hè? Oké. Nou, nog meer. Nou, hoor daar. Ja, maar hij is zo licht, ik kan hem niet ver weggooien. Die vuurgaan. Ja. Nog één dan, af te leren. Graf zo. U met? We gaan gewoon door. Oh, leuk. Lekker. Ja, knalt goed. Lekker door. Ja, toch? Later, tyfus. Hoi.